Daar in de nacht kwamen aan de droege periode en de mensen dan de buien. Ik van de morgen gingen er best nog wel een aantal pittige buien om. Maar verder wie het noffelijk waren met te hoge temperaturen voor deze tijd van het jaar. En die te hoge temperaturen bleef ik nog wel even. Jong en vannacht opklarings, maar ik bewolking en het liep het droog te blijven. Temperaturen 13 tot 15 graden, een hoge temperatuur voor de nacht in deze tijd van het jaar. En de wind die komt uit het zuiden en zuidwesten mee. En die is zwak of matig, maar in het kustenwaardgebied kan hij nog vrij krachtig wezen. Kracht 4 en 5. Dan morgen een dag met bewolking, een dag met uit een troch zinnen. En droogwaar dus prachtig voor alle evenementen. Temperaturen om het bij de 18 graden heen. En de wind uit het westen en het noordwesten waai zwak of matig. En als de zinnen erbij is, viel het nog warmer aan ik. In de jontijd in de nacht naar Snijnta kon ze op mistbanken. En dan terug naar Snijzelds. Zinnen, bewolking, ik denk zelfs wat meer zinnen als op sneeuw, als op morgen dus. En de temperaturen die liggen om bij de 17 of de 18 graden heen. Nou steeds maar gemiddeld zo'n 17 graden. En de wind die komt uit het westen en zuidwesten waai en die is zwak of matig. Dus als de zinnen erbij is, viel het weer warmer aan. Het fruitsjoch, manje, tiesje, maandje. 3 dagen met droog waar. 3 dagen ik maar een temperatuur om bij de 17 graden heen. Staar gewoon zeker de wind meer het westen op, maar de wind is net al te sterk. En waasje kan het onder de junta nog droog blijven. We moeten morgen, maar weer even in het waasje.